Dames en heren kijkers en luisteraars van Cultura TV Internationaal, van harte goedendag. Ik had het beloofd dat we op visite zouden gaan naar een intellectueel, een jonge Surinamer die zou de Bombari zijn mening verkondigt bij tijd en wijle in kranten en elders in het land. Hè. En we zijn bij hem op visite in zijn partijgebouw, de PALU, op deze dag. Ik heb het over niemand anders dan de heer Henk Ramnandanlal. Ik heb getraind en het gaat goed, u hoort het, Ramnandanlal. En een man die zijn mening klaar heeft. Maar zijn mening is voor iedereen hapbaar. En toch zijn er mensen die vinden dat het hapbaarder gemaakt moet worden. We hebben het hem voorgelegd en hij zegt: I'm ready for everything, for every show. En dat stellen we zeer op prijs. Vandaag is een heel bijzondere dag. En ik vind het geweldig dat hij ons verzoek om met hem te praten heeft geaccepteerd. Henk, van harte goedendag. Ik mag Henk zeggen? Ja, dankjewel. Ik heb aangegeven aan onze internationale luisteraars dat vandaag een bijzondere dag is. Vandaag is 9 december. Ja. En we weten dat 10 jaar geleden, 9 december, twee vervelende dagen waren in Suriname. Het waren, zeg maar, rustig, verschrikkelijke dagen. Het waren verschrikkelijke dagen in Suriname. Jonge mannen, laten we de kijkers vertellen dat we buiten zitten. Dat is heel mooi bij het partijgebouw. Daar hoor je de natuur. Je hoort vogels, je ziet vogels, je hoort honden blaffen, je ziet mensen lopen, je hoort motoren. Het is uniek in Suriname. Ja Henk, 2 verschrikkelijke dagen in Suriname 10 jaar geleden. Suriname is nu 50 jaar geworden trouwens. Hoe heb je die dag ervaren? Waar was je? Nou, ik was op het plein natuurlijk. Op het plein, hè? Ja, ik was, want we zijn onafhankelijk geworden, zoals dat heet, de proclamatie van die onafhankelijkheid. Dat heeft op 00 uur 25 november plaatsgevonden. Ja. En 00 uur is 12 uur op 24 en 00 uur op 25. Oké. Dat is het moment dan waarop je dan op het plein hoort te zijn, want dat was dan het moment waarop 50 jaar geleden, dus nu inmiddels, onze onafhankelijkheid werd geproclameerd. Ja. Dus ik was op dat moment op het plein. Geweldig. En 50 jaar geleden, waar was je dan? 50 jaar geleden was ik in Nederland. In Nederland? Ik ben in 1974 aan de hand van mijn ouders naar Nederland vertrokken. Alright. En ik zat op het VWO in Utrecht. Oké. En we hebben daar hele felle discussies gehad met de jonge Surinamers die daar waren. Chandi Yetu, ik weet niet of die naam jou bekend is, van Jet Invest. Oké, Chandi Yetu. Ik zat dus met hem op de Thorbecke Scholengemeenschap in Utrecht. En we hadden hele felle discussies over de ontwikkeling van Suriname. En toen was dus het gevoel bij de Surinamers in Nederland en onder andere ook bij Chandi, dat we als Suriname niet alleen het land zouden kunnen. Het merendeel van de Surinamer was die mening toegedaan. Ja. En vandaag de dag hebben we natuurlijk een heel ander beeld op die onafhankelijkheid. Ja, maar laten we erop inhaken hoor Henk. Is die mening veranderd? Kunnen wij als Surinamers alleen het land, dit groot land, met zo weinig mensen vooruitbrengen? Ik denk dus dat wij, als ik terugkijk op 50 jaar onafhankelijkheid, dat we toch wel een paar stappen vooruit hebben gemaakt. Oké. Inderdaad, het beeld dat we hadden in 1975, waar we een land hebben overgenomen, dat was ingericht voor de belangen en behoeften van een ander, zoals we dat noemen. En dat zit in die onafhankelijkheid een
impliciete opdracht, voor een aantal mensen een expliciete opdracht. Zoals we in de Palu zeggen, er zit voor ons een expliciete opdracht daarin. Dat wij vervolgens het land moeten gaan herinrichten naar onze eigen belangen en behoeften. En de meningen daar toen wij het kregen, hadden mensen gedacht, we kunnen niet zonder die ontwikkelingshulp, want we kregen toen 3,5 miljard Nederlandse florijnen toen, zoals dat heette, Nederlandse guldens. Aan ontwikkelingshulp 1,7 miljard euro bijna. En wat we hebben gezien is dat er kennelijk vanuit de Surinamers in Nederland een heel ander beeld was op die onafhankelijkheid. Maar vanuit politiek Den Haag men kennelijk het idee had dat Suriname in een nieuwe vorm van afhankelijkheid zou moeten worden. Wat was voor Jan met de pet van vandaag het beeld ongeveer wat je denkt dat men had over die onafhankelijkheid in Nederland? Hoe bedoel je? De man met de pet, de Jan met de pet hier in Suriname. De man op straat. Hier de man op straat, je kent die verdeeldheid in die samenleving, toch? Ja, zeker. Men heeft eigenlijk die verdeeldheid gebruikt om Suriname eigenlijk een bepaalde onafhankelijkheid op te leggen vanuit Nederland. Okay. We weten dat het initiatief voor die onafhankelijkheid primair gekomen is vanuit Nederland, want Nederland wilde af van het beeld van dat ze koloniën hadden. Ik heb laatst nog een interview gehoord van minister Pronk en die heeft dat toen beaamd. Alleen dan is hij tegenstrijdig in zijn beweringen, in zijn mening, in zijn standpunt, waarbij hij dan zegt, ja, maar die onafhankelijkheid was Suriname niet opgelegd. Terwijl Nederland het had bepaald in 1972 in die of althans het heette toen verkiezingsprogramma van de PvdA, die in een coalitie zat. En in dat verkiezingsprogramma was de onafhankelijkheid van Suriname al aangekondigd. Ja. En men had dus daarin ook gewoon gezegd dat als PvdA de verkiezingen zou mogen winnen, dat in die regeerperiode Suriname onafhankelijk zou worden. Ja, ja. In Suriname, waar we dus in 73 verkiezingen hebben gehad, is geen enkele partij de verkiezingen ingegaan met onafhankelijkheid in gedachten. Pas na die verkiezingen, toen Aaron gewonnen had, NPS-coalitie aantrad, is men naar Nederland gegaan en toen zijn dus de gesprekken begonnen over wat Nederland wilde hebben, namelijk Suriname onafhankelijk. En natuurlijk, de matak de mai jiwa supu dan de mai aksiu fayo yama supu. De mai dispu. Nee, dus de mana aksiu sayo wayang. Oh, de mai jiwa supu dan de mai aksiu fayo yama. Fayo yama, ja toch? En dat noem ik het nog. Dat is natuurlijk een grover deel variant van het verhaal. Maar ik hou het even bij soep. Ja. Dat ze ons een soep hebben gegeven. En ze hebben gezegd, maar hoe wil je het eten? Met de vork of met de lepel? Ja. Of, weet je, en dan zeg maar achteraf, ja maar jullie hebben toch onderhandeld? Jullie mochten bepalen wanneer jullie onafhankelijk wilden worden. Maar dat Suriname onafhankelijk zou worden, laat het duidelijk zijn. Dat is gekomen vanuit Nederland. En Nederland had dus kennelijk een heel ander beeld wat ze dus, die relatie die ze met Suriname wilden hebben, na die onafhankelijkheid. Ja. En Surinamers, onder andere ook Aaron, premier Aaron toen, die dacht, oh, we worden onafhankelijk. Dus kennelijk mogen we hebben dus tot een bepaalde hoogte vrijheid om dingen te doen. Ja. Maar wat ze zagen is dus dat Suriname eigenlijk in een nieuwe vorm van afhankelijkheid moet ik zeggen, een nieuwe vorm van afhankelijkheid terecht was gekomen. De gelden werden besteed, de ontwikkelingsgelden werden besteed via Cons. En op papier was het zo dus dat binnen Cons je 3 Nederlanders had, 3 Surinamers, en die zouden gezamenlijk mogen bepalen wat ze met het geld zouden mogen doen. In praktijk kwam het erop neer dat Nederland bepaalde. Ja. En als Suriname dwars lag, dan werden de gelden niet. Werd de kraan dichtgedraaid. Werd de kraan dichtgedraaid. En het is ook zo gebeurd dat toen wij in de jaren 80 gingen heronderhandelen over de bestedingen van die ontwikkelingsgelden, dat ze dus niet naar West-Suriname moesten gaan, waar een heleboel
Nederlandse bedrijven en Nederlandse ingenieursbureaus gelden verdienden. Toen wij spraken over we willen de gelden besteed hebben in die gebieden waar Surinamers wonen. Toen is de Nederlandse delegatie gaan dwarsliggen en is in 81, let wel, in 81 zijn die besprekingen opgestart binnenkomst. Zo. Niet in 82. Nee, in 81. In 81. Belangrijk. Ja, Belangrijk. Omdat vanuit Suriname er zat een progressieve regering in, waar ook een aantal PALU-ministers in zaten tijdens de militaire tussenperiode. En waar wij toen vonden dat die gelden anders besteed moesten worden. Ja. Tot dan ging 99% naar West-Suriname. En het was niet in het belang van Suriname, het was niet het belang van het volk, want het volk woonde niet op dat moment in Suriname, of in West-Suriname. In West-Suriname, ja. En we hadden dus ook concrete ideeën in welke projecten die gelden dan besteed moesten worden. Ook meer aan huisvesting, ook meer aan productieprojecten, noem maar op. En men had dus vanuit Nederland een heel ander beeld vorm en inhoud te geven aan die onafhankelijkheid. En we hebben het gezien ook dat op het moment dus dat we een coup kregen op 15 februari 80, dat eigenlijk al daarvoor toen eigenlijk men ontevreden was met het beleid van regering Aron, dat men hier, de Nederlandse militaire attaché toen, meneer Hans Valk, die heeft toen gesprekken gevoerd met militairen, met Surinaamse onderofficieren, over een coup, het wegzetten van die regering Aron. Alleen ze hadden niet gedacht, ze hadden niet gesproken, begrijpen wij achteraf met Bouterse, alhoewel ze Bouterse kenden. En toen Bouterse koepte, was het eigenlijk, ze zagen het wel al aankomen, maar het was niet de persoon die ze voor ogen hadden, die zou moeten hebben gekoept. En ze hebben, we weten inmiddels de geschiedenis, ze hebben geprobeerd Bouterse en de zijnen om te kopen met 500 miljoen guldens, ontwikkelingsgeld. Toen dat mislukte, toen eigenlijk ze niet terug wilden naar de kazerne zoals dat toen werd gevraagd. Ja. En men de macht moest overdragen aan een militair die dan wel loyaal was naar politiek Den Haag. Toen dat niet gebeurde, toen hebben we gezien wat voor ellende we over ons heen kregen als land. Ene poging na die andere, eerst Ormskerk in 81, daarna Hauke Rambocus coup. Hauke Rambocus die continu in contact stonden met de Nederlandse ambassade hier toen ze die coup pleegden in maart 82. En toen dat mislukte, de poging van regime change in december 82. En dat werd voorkomen door een ingrijpen, wat we vandaag de dag 8 en 9 december gebeurtenissen noemen. De verschrikkelijke gebeurtenissen. Die dus nooit mogen worden herhaald in Suriname. Ja. Om te kosten wat het kost voorkomen dat het zich herhaalt. En toen dat dus mislukte, die regime change gepland in kerst 82 door de 8 december gebeurtenissen. Toen heeft men door middel van het opstarten van een binnenlandse oorlog, waarbij de Jungle Commando is gefinancierd en geadviseerd vanuit Nederland. We weten inmiddels ook allerlei bedragen, we weten ook hoe die bedragen zijn overgemaakt. Hoe dus die huurlingen uiteindelijk die hier ook kwamen om te vechten in die oorlog, hoe die zijn betaald en van waaruit ze zijn gemobiliseerd. En toen dat dus ook eigenlijk mislukte en het 8 december proces op gang werd gebracht om Bouterse voor rode te krijgen, hebben we gezien dat toen dat 8 december proces... Ik neem even een slokje. Ja, toen dat 8 december proces niet kon voorkomen dat Bouterse tot 2 keer toe als president is gekozen, heeft men in 2018 19,5 miljoen euro in beslag genomen, puur om de Surinaamse economie te destabiliseren. Onder het mom van dat het ging om witwassen. En men heeft ook daarmee de verkiezingen van 2020 beïnvloed. En we hebben gezien wat het resultaat is. En alsof dat niet voldoende is om een beeld te geven van dat vanuit Nederland niet alleen vijandige acties zijn uitgevoerd naar Suriname om vooral ons te doen struikelen in onze ontwikkeling. Om vooral dat beeld van wij Surinamers kunnen dat onafhankelijk land niet tot de ontwikkeling brengen, niet besturen. Hebben we gezien onlangs, afgelopen februari van dit jaar, waarbij er vergaande uitspraken zijn gedaan in de Tweede Kamer over interne politieke aangelegenheden. Kijk,
Als je dus evalueert 50 jaar onafhankelijkheid, dan zeggen wij, er zijn stappen vooruit gemaakt. We zouden veel verder zijn geweest in onze ontwikkeling als vanuit Nederland deze vijandige acties niet waren ondernomen. Ja. En Nederland zich anders had opgesteld naar Suriname. Maar de resultaten zijn daar. Ik denk dat ondanks die tegenwerking van politiek Den Haag, Suriname een paar grote stappen vooruit heeft gemaakt. Het oprichten van staatsolie, SZF, allerlei zaken waarbij het vertrouwen vooral in het eigen kunnen en de eigen cultuur is groter geworden. Ja. Ja toch? Suripop is daar ook een goed voorbeeld van. Ja. Maar er zijn allerlei momenten geweest waar wij door heel slim te onderhandelen, bijvoorbeeld met de goudbedrijven Newmont en IM Gold, twee mooie goudovereenkomsten hebben, wat ons op vandaag de dag heel veel inkomsten geeft uit de goudsector. En we hebben een vooruitzicht waar we dus nu een grote ontwikkeling uit de gas- en oliesector voor onze kust ook een grote hoeveelheid dollars aan kunnen verdienen. Dus ondanks die tegenwerkingen van politiek Den Haag, een aantal lichtpunten, ik kan gerust zeggen dat we als land, denk ik, 50 jaar onafhankelijkheid het niet slecht hebben gedaan. Oké. Voordat ik alle andere vragen stel, want ik wil natuurlijk wil ik afsluiten. Ik vraag me af als ik met die vraag moet afsluiten of als ik die vraag nu direct bij je moet deponeren. Ik weet dat ik praat met een man die ontzettend snel denkt en over wat hij zegt. Dus laat me besluiten om die vraag direct te deponeren voordat ik naar die andere vragen ga. 50 jaar na vandaag, waar is Suriname volgens Henk Ramnandanlao? Nou, 50 jaar zoals wij het vanuit de PALU zien natuurlijk. 50 jaar na vandaag zien wij een land waar vooral we afstand hebben genomen van wat we noemen die verdelen- en heerspolitiek. Wat ons al die jaren heeft achtergehouden en verzwakt. Waar die bevolking, ondanks de etnische verschillen, met elkaar weten samen te werken in eenheid aan de ontwikkeling van dit land. Want etnische verschillen betekent nog niet dat het tegenstellingen zijn die ons tegenhouden om met elkaar samen te werken. En het is vanuit de koloniale zienswijze, dat oude denken, hè, dat wij etnische verschillen tot etnische tegenstellingen maken. Hè, met alle gevolgen van die. Ja. En 50 jaar na vandaag, of zeg maar als we 100 jaar onafhankelijk zijn, Ja. dan zie ik vooral een sterke Surinaamse economie. Ik zie vooral sterke Surinaamse ondernemers, sterke Surinaamse kinderen die dan volwassen zijn geworden, die vanuit een gedecoloniseerd gedachte dit soeverein land besturen en die voor niemand zullen onderdoen in de wereld. Vooral wat ik in geloof is dat vooral die herinrichting van Suriname niet alleen in onze gedachten, maar ook die fysieke herinrichting van Suriname, waarbij we dus veel meer van ons grondgebied gebruik zullen maken, dat dan in ieder geval voor een goed deel is opgepakt. Denk je dat we tweemaal zoveel inwoners zullen hebben, als je dat zegt? Nou, oil en gas, en er zijn mensen die daar ervaring mee hebben, dus ook als je kijkt naar andere landen die een soortgelijke ontwikkelingen hebben doorgemaakt, dan praat men al over binnen 10 jaar een verdubbeling van de bevolking. Omdat je nu reeds ziet een trek naar Suriname. Ik bedoel, je gaat ook naar de supermarkt en je ziet dat daar tegenwoordig Cubanen aan het werk zijn. Ja. Ja. Maar dus is het 10 jaar, is het niet hoopvol? Nee, het is Realistisch. het is heel realistisch, omdat je moet begrijpen, er gaat een trek naar Suriname komen. En dus daarom... Is Suriname, Henk, zodat ik je onderbreek, sorry kijkers, maar is Suriname daarop voorbereid? Kan Suriname dat wel aan, Henk Ramnandanlao? Ja, nee, op dit moment niet. Nee. Maar hoe zeggen ze het zo mooi? De wal zal het schip keren. No? Oh ja, oké. Uiteindelijk ga je wel moeten veranderen. Oké. Als die bevolking inderdaad 2-3 keer groter wordt,
dan ga je dus wel het bestuur van het land moeten wijzigen. Ja, want Henk, we zien het al. Het is december, 9 december. En Suriname begint al vol te lopen. We weten dat in de maand november, december en januari. Zo, Dat zijn de vakantiedagen. De dagen. Dat Suriname, juist. Dat het zo vol is in het land. Dat bijna geen doorkomen Dat in er het geen verkeer. doorkomen is. Ja, klopt. Ja, dus. Maar daaraan kan je zien dus dat wij inderdaad, we hebben nog een lange weg te gaan in die herinrichting van het land. Want Paramaribo is, je zou kunnen zeggen, voor 90% ongepland heeft het zich ontwikkeld. Oké. Met alle gevolgen van die. Wat een eerlijkheid. Ja, ja, wat een eerlijkheid. Ja. Nee, dat zie je aan alles. Dat zie je aan de wegen, de vele wegen die doodlopen. Zie je het aan de ontwatering. Ja, we hebben gisteren een hevig stortbui gehad. Irritatie nummer 1. Begrijp je? Wegen die al vanaf de jaren 30 van de vorige eeuw onder water liepen, die lopen nog steeds onder water. Maar je ziet het dus ook aan het verkeer, dat daar heel slecht over is nagedacht, over de doorstroming van het verkeer. En er wordt al jaren gesproken over die ringweg rondom Paramaribo. Ja. En uiteindelijk is er een ringweg Weggetje. gekomen die we Weggetje. ringweg noemen, maar Ja. die niet echt een ringweg is. Nee. Sommige mensen zeggen heel schertstend van het is een rr. Het is een ring, maar het is een rr. Dat kunnen Surinamers hartstikke goed, hè? Dingen typeren zodanig dat je begrijpt dat er iets niet In orde. in orde is. Zeg Henk, de PALU, daar ben jij in ieder geval lid van. Want de PALU die timmert ook al een tijdje aan de wacht. De PALU heeft in de regering gezeten. En bij het noemen van de naam PALU word ik erop geattendeerd dat ik naar achteren moet kijken. Ik zie in ieder geval Henk, de PALU timmert sinds toen al een tijdje aan de weg met intellectuele jonge Surinamers uit het buitenland die vol enthousiasme naar Suriname zijn gekomen. Hoe groot is het enthousiasme binnen de PALU nog? En de rol van de PALU de afgelopen 50 jaar in een notendop graag. Nou, we zijn als partij hebben we ons ontwikkeld tot een partij waar men rekening houdt in die samenleving. Ook al zitten we niet in de assemblee. Men houdt rekening met wat de PALU zegt. Ook omdat de PALU, toen de PALU in de regering zat, en het is niet toevallig zo, alle momenten waar de PALU in de regering heeft gezeten, zijn hele grote dingen neergezet voor Suriname en vooral het Surinaams volk, waar we vandaag de dag heel veel aan hebben als volk en ook als land. Het is niet toevallig zo geweest dat toen de PALU in de regering staat, Staatsolie is opgericht, SZF is opgericht, vanuit die gedachte van je moet vooral die Surinaamse mens sterker maken, we moeten ook meer geloof hebben in onszelf, meer waardering hebben voor onze cultuur, is ook Suripop opgericht, wat heel grote gevolgen heeft gehad dat we vandaag de dag dus ook tot en met in Nederland Surinaamse artiesten hebben die ook nog Surinaams zijn. Oké. Ja, dan, dat is van daaruit ontstaan. Maar ook de laatste regeerperiode waar wij als PALU een bijdrage aan konden leveren, dat was de regering Bouterse 1, Bouterse Amerali tussen 2010 en 2015. Ook mooie dingen neergezet, de sociale wetten, de 2 mooie goudovereenkomsten, om als voorbeeld te noemen. Maar zeker ook de inhoudelijke discussies over hoe we onze begroting zouden moeten inrichten. Tot vandaag de dag horen we die standpunten doorklinken in mensen die commentaar leveren op de begroting. Dus er zijn een aantal inzichten van de PALU die nog steeds als het ware doorklinken in die Surinaamse samenleving. En ik denk dus dat voor wat dat betreft de PALU nog een grote rol te spelen heeft, ook in de ontwikkelingen die de komende periode zullen plaatsvinden. Zorgt de PALU ervoor dat er jonge aanwas komt om de ideologie, partijideologie van de PALU over te nemen? Ja, dus ja, een naam, Imran Taus is er een voorbeeld van, Kijk. maar net zoveel Melvin Heines. Er zijn een aantal jonge Surinamers die... Het zijn niet de mensen, Taus. Ja, begrijp ik. Dus het zijn mensen die dus nu inmiddels ook bekend zijn in die samenleving. Dus we zijn bezig. Ja. Laten we dan een beetje teruggaan. Die vraag is gedropt. 50 jaar na vandaag heb je heel mooi uitgelegd. Je bent
De volgende vraag is, ik zeg dat je dat bent, ik vraag je. Ik heb deze vraag gesteld aan een paar intellectuele mensen als dokter Bakker, minister, de assembleevoorzitter Marinus B. En zo. Ben je een nationalist? Ja, voor ons geldt, als je dat een nationalist zou willen noemen, voor ons geldt vooral Suriname eerst. Geweldig, oké. Wij geloven erin dat we een sterk volk zijn. Als zeg maar overlevenden van die harde onderdrukking die we 300-400 jaar in dit land hebben gehad. Als je dan dat overleeft, als jouw voorouders dat hebben overleefd, dan ben je dus een nazaat van hele sterke voorouders, zeggen we, die heel veel talenten hebben. En het beste bewijs is dat als 200.000 Surinamers naar Nederland gaan, dan beïnvloeden ze daar 15 miljoen inwoners, Nederlanders, in hun eetgewoonten, in hun taal, in hun muziek. Begrijp je? Kijk eens, hij is zo trots als een pauw. Maar goed. Nee, het maakt alleen duidelijk, dus dat wat we zeggen is, we moeten alleen meer vertrouwen hebben in onszelf. We kunnen het, we hebben heel veel talenten en we zijn een sterk volk. En ik geloof erin dat met de juiste leiders we dit land echt wel tot ontwikkeling kunnen brengen. Ja, de PALU heeft, dank u wel, de PALU heeft in het verleden niet alleen maar lof geoogst, want men was blij in het land dat jonge intellectuelen zich hebben gegroepeerd. Men zei vroeger de partij van de ingenieurs, hè, zo werd PALU genoemd, hè, de partij van de ingenieurs. PALU heeft zich een beetje van dat imago een beetje van zich afgeschud. Het is een partij, niet voor iedereen heb ik het gevoel nog. Hè. Je moet toch wel wat te bieden hebben op intellectueel gebied, heb ik de indruk, om bij de PALU aan te kunnen schuiven. Corrigeer me direct zonder pardon als ik me daarin vergis, meneer Henke. Maar de PALU heeft het verwijt gekregen aan de tafel gestaan te hebben om adviezen te geven die 8, 9 december ook negatief hebben beïnvloed. Althans, 8, 9 december hebben helpen boetseren. Laten we direct afrekenen daarmee of zeggen het is het verleden. Mensen zeggen een heleboel inderdaad, maar als men die bewijzen heeft, dan had men die bewijzen in het 8 december proces bij de rechter moeten zijn. En wat we hebben gezien in het 8 december proces is dat alle oud-PALU bestuursleden die dus op de verdachte lijst stonden, die zijn allemaal vrijgesproken door gebrek aan bewijs. Ik zie het niet meer dan een antipropaganda om vooral PALU in het verdomhoekje te zetten, om het even zo te noemen, van radicalen en dat soort verhalen. Ja. Iemand zou me moeten uitleggen wat zo radicaal is in ons idee. Ja. Nou, maar ik zie het als zodanig alleen maar als antipropaganda en de PALU. Dus dan probeert de PALU in een bepaalde hoek te duwen waar we eigenlijk niet in thuis horen. Maar soms reageren we erop, maar soms is het niet de moeite waard. Excuses dat ik die vraag heb gesteld. Het is niet de bedoeling geweest om dit interview onderuit te halen. Maar het woog een beetje zwaar op mijn hart, dus ik heb het gedeponeerd en u heeft het gescalpeerd. Meneer Henk Ramnandel Lau, de PALU hebben we al aangegeven, timmert al heel erg hard aan de weg, aan de politieke weg in Suriname. De PALU heeft toch een bepaald, dat kunt u niet ontkennen, niveau. Is de PALU voor iedereen? Nee, we zijn als politieke partij voor iedereen. We hebben in het verleden ook projecten gedraaid in gebieden als Ramgulam, Dubai, en Koroni. Ja. Het meest achtergestelde district in Suriname. Toen en nu nog steeds waarschijnlijk. En we hebben succesvol daar een aantal zaken tot ontwikkeling gebracht. En mensen laten zien hoeveel talenten we als Surinamers hebben. Nee, de PALU is zeker voor alle Surinamers. Alleen, ja, de mensen die naar voren treden. En als wij als partij naar buiten treden, dan komen we niet met gewoon koskosies of
Weet je, Ja. of zoals we dat noemen. Verwijten links-rechts zomaar. Nee, zonder dat het echt onderbouwd is met argumenten. Als we naar buiten komen, dan komen we met argumenten. Net zoals we dus met het bezoek van de koning onlangs naar buiten zijn gekomen. Dankjewel. Waarbij we hebben gezegd van, hey regering, doe het niet, stel het uit en bereid je goed voor op die komst. Ja. En waarom vonden we dat? Heel goed onderbouwd. Waarbij we zeiden van kijk, Nederland is niet het eerste en beste land in de wereld. Nederland, net zoals ik dat net al zei, heeft een aantal vijandige acties ondernomen in het verleden. Ja. Nederland heeft daardoor die ontwikkeling van Suriname belemmerd. En nu inderdaad, we zijn met de president Simons eens, dat we een nieuwe relatie moeten hebben met Nederland, politiek Den Haag. Ja. Wij als PADU zeggen, we zijn een voorstander van die hechte, bloeiende relatie met Nederland. Net zoals president Simons dat zegt. Alleen, je moet wel een aantal zaken daar duidelijkheid over willen hebben. En een daarvan is dus die grote vraag, ziet Nederland ook die relatie zo, die nieuwe relatie zo? Wat we hebben gezien in het verleden, en dat hebben we dus een herhaling van gezien, alleen mooie woorden. Suriname gaat onafhankelijk worden, gaat zelf bepalen, soevereine staat. Maar toen het erop aankwam, bleek dat Nederland nog een vinger in de pap wilde hebben. Eigenlijk een paar vingers. Ja, niet eens inderdaad één, maar een paar vingers, ja. En de vraag is anno 2025 die mening, die visie vanuit Nederland gewijzigd? Dat moet je op tafel krijgen. Ja. En een daarvan is dus de 8-9 december gebeurtenissen. Ja. We hebben daar een proces over geweest. We Ja. hebben gezegd, er heeft niet echt waarheidsvinding plaatsgevonden. Nee. Er zijn verschrikkelijke gebeurtenissen die nog steeds die samenleving verdeeld houden en verdelen. Ja. En bereid je erop voor, want niet als de koning komt, leg je de issue op, die kwestie op tafel. In de voorbereiding al wordt de agenda bepaald. Ja. Wordt al eigenlijk de overeenkomsten bepaald die je tekent. Ja. En je had dus in die voorbereiding al, in elk geval met de delegaties die zouden voorbereiden dat bezoek, Ja. dit moet hebben voorbereid. Bovendien zeggen wij ook waarom je dus dat bezoek had moeten uitstellen. Wat we zien is, zeker deze regering, die heeft tot nu toe geen plannen gepresenteerd over wat die regering zelf wil met dit land. Ja. En als je dat niet doet, dan kom je in een situatie waar anderen die naar jouw land gaan komen, die sterker zijn dan jou, die wel hebben nagedacht over wat ze willen, ook met veel meer geld komen, veel meer deskundigheid, veel meer, noem maar op, die dus goed voorbereid komen. En we hebben gezien dat die delegatie van de koning, die is heel erg goed voorbereid gekomen, die dan voor jou gaan bepalen. Terwijl, als je dus had nagedacht over waar je met je agrarische sector wil, wat je met het toerisme wil, wat je met je onderwijs wil, wat je met je gezondheidszorg zou willen, wat je met je decolonisatieproces, want we horen de president praten over dekolonisatie en Srevidenki, dat Srevidentie die moet worden opgevolgd door Srevidenki. Ik weet niet wat ze precies bedoelt, maar ik ga ervan uit dat ze denk ik bedoelt dat je vooral decolonized, gedecoloniseerd moet denken. Zoals Bob Marley zegt, free yourself from mental slavery. Ja. Ik denk dat ze dat bedoelt. Maar dat is een proces waar ik denk, als we daar doorheen gaan, je vooral die samenleving bij elkaar brengt, versterkt, meer eenheid moet maken, dat decolonisatieproces. Ja toch? In tegenstelling tot wat de kolonisatie heeft gebracht. We moeten dus van een aantal denken afkomen. En een daarvan is dus bij het etnisch denken, verdelen en heersen, noem maar op. Dat zijn allemaal zaken die ons hebben tegengehouden. En in ons eigen decolonisatieproces moet je juist afstand nemen van dat soort gedachten. En je moet in aanvang, de politieke partijen moeten in aanvang met elkaar eens worden van we gaan die weg niet meer op. Nee. We gaan daar afstand van nemen en we gaan ervoor zorgen, maakt dan niet uit wie aan de macht komt, we gaan ervoor zorgen dat het volk vooral meer eenheid komt, leert samenwerken, wat ze organiseren, betrekken bij het beleid van het land op allerlei vormen, in het onderwijs, in de zorg, in het bestuur van het land, noem maar op. Dat decolonisatieproces, de president praat erover, maar we weten niet
wat de president eigenlijk ermee bedoelt. En als je daar niet goed over hebt nagedacht, dan komt dus dat land dat jou heeft tegengehouden, die juist dat Komt halen zonder dat je hem kan tegenhouden. maar die jou in het gekoloniseerd denken, in het koloniale verleden, dat denken dat jou heeft tegengehouden, heeft ingebracht. En wat we hebben gezien de afgelopen 50 jaar, die constant poging heeft ondernomen om je in een nieuwe vorm van afhankelijkheid te doen, zoals we dat met een duur mooi woord zeggen, en een neocoloniale verhouding willen brengen. Ja. En dat is Suriname niet vreemd, omdat Oh. je ziet dat de man, de redelijk Frankrijk naar Engeland, Right. hebben hetzelfde gedaan met ook hun oude koloniën. Ja, toch? ja, ja, We zien nog oude steeds voorbeelden in Afrika. Afrika. Bij de Kondre Baka 80, 70 jaar die dan bij de onafhankelijk. Dan nodig maar fitnessrevi, Ja. Lusu, de Thais aan de man bij Thaideman. Ja, toch vanuit Parijs, vanuit Londen. Dat true. En het gaat erom dus dat we dat begrijpen, dat proces begrijpen. Dekyu krabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Na tampum fui ala Dat commentaar van de Palu is natuurlijk viraal gegaan. Maar de president en de regering, de coalitie, de mensen in het land, de regenten enzovoort en op straat en zo. Ze zeggen, men steunt dat commentaar. Alleen vraagt men zich af, meneer Henk Ramnandala. Waarom moest dat commentaar zo lang wachten? Waarom was het niet eerder gelanceerd? Dan had men er wat mee kunnen doen. Nee. Want dat commentaar is na de uitnodiging. Ik was in Nederland nog en ik las het commentaar en ik probeerde u te bereiken. Het lukt me altijd om u te bereiken, ik mag niet jokken. Alleen onze agenda klopte niet. Dus ik wilde van u horen van dat commentaar, waarom nu? Pas. Nee, commentaar was niet laat. Omdat, ik bedoel, we Het kennen... was nauwelijks een maand voor Nee, het was 3 veel januari. eerder in de vorm van een open brief naar de president kenbaar gemaakt. Toen wij dus de eerste berichten hoorden dat de president de uitnodiging had uitgestuurd naar de koning. En wij hadden gezegd, Ik heb zelf de fout gemaakt, de kijkers en de luisteraars weten het, meneer Henk Ramnandal, dat ik had gezegd, op basis van dat commentaar had ik gezegd, dat het heeft een heel gedoe, maar ik heb het gecorrigeerd, dat de koning met 50 jaar onafhankelijkheid in Suriname zou zijn. En dat was niet waar. wij reageren pas als natuurlijk we die informatie krijgen uit die regering. En zodra we die reactie hebben, zodra we die informatie hadden gekregen uit de regering, hebben wij die open brief geschreven. Omdat we zitten hier in het parlement, we zijn buiten het parlement uit. Dus we moeten het op die Maar manier... jullie zijn belangrijk. Ja. Maar dat hoef ik u niet te zeggen, dat weet u zelf ook wel. Dus het probleem is geweest, de uitdaging is geweest, dus dat wij vervolgens de discussie aanjoegen met de komst van de koning. Maar wat we hebben gezien is dat de regering hun zienswijze een beetje hebben doorgedrukt. Oké. En uiteindelijk zeg je, oké, let go, president, je hebt een bepaalde mening. Laten we zien hoe dat gaat uitpakken. En we hebben het gezien, het bezoek is geweest. En in alles worden we bevestigd in ons standpunt dat we ons beter hadden moeten voorbereiden, ja. op de komst. Sowieso. Zeker als je kijkt naar bijvoorbeeld de excuses. Ja toch? Als het zo is dat ons decolonisatieproces, die kijkt naar het totale koloniale verleden, zie je dus dat de uitgesproken excuses in 2023 door de koning, Ja. de Kitty Kutiferen Ja. of in ieder geval rondom, Ja. dat het alleen maar excuses zijn geweest aan een specifieke groep in de Surinaamse samenleving die pijn is gedaan. Zo is dat. Ja toch? Je ziet eigenlijk al dat dat heeft geleid, toen dat is uitgesproken, Een heleboel joegoe in het land. in de Surinaamse samenleving, verdeeldheid. Ja. Surinamers die opstonden, die zeiden van nee, die excuses zijn niet voor de Hindustanen en de Javanen en de Chinezen. En de, Het is alleen voor die en waarom die niet? En er is tegelijkertijd een worst voor gehouden dat er geld zou vrijkomen. En men zei van, no, maar moet dat, ano, je dat, En wat er nu is gebeurd, de koning is gekomen, die excuses zijn herhaald.
En men heeft op de achtergrond de komst zorgvuldig voorbereid. De komst van de koning is vanuit in ieder geval de Nederlandse zijde zorgvuldig voorbereid. Oh ja, zeker. En Oh ja, natuurlijk, ik bedoel, de koning die is vanaf kinds af aan opgevoed. Het is een symbolische rol die ze spelen in Nederland. En het is die lach vooral en een mooie verschijning die de harten van mensen moeten winnen. Om die deuren open te maken voor die bedrijven die in hun kielzog hier naartoe komen. Daarvoor zijn ze getraind. Dus ze kunnen u geen knollen voor citroenen verkopen, meneer. Begrijp je? Dus die rol hebben ze prachtig gespeeld. Zeker met koning Maxima, die mooie koning Maxima daarnaast koning Willem-Alexander. Met de mooie glimlach en de helmkleding en dergelijke die erbij horen. Het gaat erom dus dat een jaar geleden is er vanuit, ik weet niet van waar die gelden kwamen, maar in elk geval naar aanleiding van de excuses die ook door Rutte is uitgesproken, zijn er 60 miljoen beschikbaar gesteld. 30 miljoen voor Curaçao, 30 miljoen bleek dus voor Suriname. Men heeft vanuit die gelden heeft men hier organisaties ondersteund. Nieuwe organisaties die niemand bijna kent. Iets van Fiti Makandra, Fiti Suriname of zoiets. En het zijn mensen, Surinamers, die zijn gefinancierd, voorbereid om vervolgens een of andere bijeenkomst hier langs de Suriname-rivier te houden, waar dan die Surinamers de excuses, die verdelen- en heersexcuses die zijn uitgesproken, eigenlijk een excuses overigens, die op een leugen gebaseerd zijn. Want de excuses zijn uitgesproken zo van, er is het Surinaams volk, de nazaten van de Afrikaanse slaven, die zijn heel veel pijn gedaan en de koning die stond erbij en die keek ernaar. Terwijl dat niet zo is, de koning was deel in de slavenhandel. Ze hadden aandelen in het bedrijf dat dus die boten maakte en die slavenhandel. Sorry kijkers. Ja. Maar ook later de Nederlandse handelsmaatschappij, die dus handelde in de producten die hier geteeld werden en die in Indonesië geteeld werden, waren ze groot aandeelhouder. Dus ze waren deel van die slavenhandel. Ze waren deel van die handel ook, want het is een driehoekshandel geweest. En ze hebben dus daar geld meegemaakt. Het Koningshuis was zelfs op een bepaald moment de enige die opium importeerde uit Zuidoost-Azië, uit China met name. Dus, en daar hebben ze heel veel geld meegemaakt. Dus je ziet dus dat de excuses zoals die zijn verwoord, is gebaseerd op een leugen. Maar het past zeker niet in ons decolonisatieproces. Want het decolonisatieproces moet gaan over het totaal koloniaal verleden. Het moet meer eenheid brengen in die samenleving en geen verdeeldheid. Nee. En je kan niet zeggen, oh ik heb dus die groep is pijn gedaan, dan gaan we een speciale fonds voor die groep oprichten. Om dan die pijn dan ongedaan te maken of whatever, die achtergesteldheid die dan daardoor is ontstaan. Maar de rest van die groepen, daar kijk je niet naar. En je kijkt dus ook niet naar bijvoorbeeld de gevolgen die er zijn geweest door het deporteren van Anton de Kom, de gevolgen, nationale gevolgen voor Suriname. Er is op een bepaald moment alleen excuses aangeboden aan de familie de Kom, ook zo'n verdeel- en heers excuses. Terwijl toen Anton de Kom hier werd gevangen gezet in Fort Zeelandia, een opstand is uitgebroken op het onafhankelijkheidsplein. Ja, van iedereen is iedereen een opstand, een grote opstand, waarbij er 2 mensen zijn doodgeschoten. Ja. En die excuses, die erkenning, de rol die dus Anton de Kom heeft gehad in die Surinaamse geschiedenis, die erkenning is niet gekomen. En wat we moeten doen, wij moeten als land, als volk, niet wachten op die erkenning. We moeten ons dekolonisatie, zoals we als Palu zeggen, niet laten afhangen van die excuses. We moeten ons niet laten verdelen. En je moet dus ook als regering nooit accepteren dat er excuses, dingen komen die jou nieuwe instrumenten, dus politiek Den Haag in het geval, nieuwe instrumenten geven om die samenleving te verdelen en te verzwakken. Ja. En wat je dan ziet gebeuren, en daardoor krijgen we dan gelijk, is dus dat de regering ook op dat stuk heel slecht voorbereid was. Onze regering? Onze regering. En dingen hebben geaccepteerd zonder daar voorwaarden aan te stellen. Het is jammer om dat te zien gebeuren. En een aantal mensen, Surinamers, die hebben het zo geformuleerd dat het
wederom een regering was die met de hand omhoog als een Open, bedelaar ja. alles We- hebben geaccepteerd. Ja. Henk, je praat bijna als president van het land, hè? Je kiest je woorden, maar als we zouden kijken naar deze regering, 6 maanden, ontzettend onervaren. Ontzettend onervaren. Volgens mij heb je 3 of 4 mensen in de regering die een beetje ervaring hebben. Marinus B. als voorzitter van de Nationale Assemblée, de president als ex-voorzitter van de Nationale Assemblée. En dan heb je de minister van LVV die ooit al minister was. Dan houdt het zo een beetje op. Hè. Vitale onderdelen als buitenlandse zaken heb je een bouw zitten. Onderdelen als gezondheidszorg heb je een Misikawa zitten. Onderwijs. Curry. Oké, curry, oké. Maar Henk Ramnandel, wat verwacht je anders van een onervaren regering als deze is? Wanneer je kijkt dus naar de manier waarop die uitnodiging is geweest, het ontvangst, de naar buiten toe gedane onderhandelingen, althans de afspraken die eventueel gemaakt zijn, naar buiten toe zijn gekomen. Wat voor cijfer geeft u ze? Nou, tot op dit moment een dikke onvoldoende als het om het bezoek gaat van de koning. Voor wat die regering betreft, dus het regeerbeleid, in ieder geval een session. Omdat er hier en daar wat dingen zijn gedaan waarvan je zegt van hé, dat zouden wij ook als Paulus hebben gedaan. Ja. Maar het gaat erom, waarom een 6? Omdat wat we zien is dat in de woorden die president Simons uit, klinkt een beetje een progressief zienswijze op de ontwikkeling van het land. Ze zegt, we gaan niemand... Mijn prioriteit ligt niet bij het mensen opsluiten. Maar ondertussen zie je dat... Mensen worden opgesloten. Ja toch, want het lijkt alsof de minister van LVV, waar u het Ja, nee, zeker. Het lijkt alsof hij eigenlijk had hij moeten gaan werken bij het ministerie van bij het Openbaar Ministerie. Want tot nu toe hebben we dat agrarisch plan niet op tafel zien komen. Nu is er een werkgroep samengesteld. Eigenlijk is dat een brevet van onvermogen, zou je zeggen. Want de minister die kan het kennelijk niet. Er is daarvoor een werkgroep nodig. Ja. Maar als je dan vervolgens kijkt wie in de werkgroep zit, dan is er in afval uit de sector een beetje terughoudend gereageerd. Dat is wat wij als eerste hebben opgemerkt. Omdat wat zij zeggen is, we hebben heel veel deskundigen in het land, niet alleen de agrarische sector overigens hoor, maar ook met betrekking tot het buitenlands beleid, met betrekking tot gezondheidszorg, noem maar op, onderwijs. Maar de mensen worden niet betrokken. Het is een kleine selecte groep mensen rondom de president. Er was even een schijnbeweging waarbij er open sollicitaties waren om bepaalde functies in te vullen als posities in de Raad van Commissarissen. Maar het is gestopt. En de eerste berichten van grootschalige corrupties die komen al naar buiten. En ik begrijp dat er een kort geding in voorbereiding is tegen de president als het gaat dus om mensen die zijn bevoordeeld en weer anderen die zijn benadeeld. Is het tegen de PG of de want er is er is een petitie ingediend tegen de PG ook, oké. Ja, maar dat is, nee, ik praat over iets recents. Nee, sorry. En het gaat erom dus dat waar de regering in faalt, is dat we dus nog steeds de plannen niet op tafel zien komen. Er is een begroting ingediend, de eerste begroting die door deze regering is voorbereid, toch? De begroting over het dienstjaar 2026. Voor een deel was het voorbereid door de vorige regering, maar toen trad deze regering aan en dan zouden zij eigenlijk toch hier en daar wat wijzigingen moeten hebben doorgevoerd. Maar wat we zien is dat ze zijn doorgegaan in dezelfde trant als door de vorige regering. Het regeerbeleid is begroot en uitgevoerd. Dus daardoor, ja,
we merken dus dat er allerlei problemen zich aandienen, maar dat de regering heel slecht daarop is voorbereid. Heel slecht inhoudelijk. Misschien in woorden, moet ik dan zeggen. President Simons, die is natuurlijk goed in staat om haar mening te formuleren. Wel bespraakt. Maar wat we zien als het gaat om het om te zetten in daden, dat die daden achter Dat is iets te kort. Dat die dacht, 6 maanden. Is het niet een beetje kort? Ja, maar wanneer zijn ze dan wel? Ja, ik zou het niet weten, maar ik wil het van u weten. U bent de deskundige op Nee, dit omdat, gebied. kijk, u hoort mij ook nog niet echt heel harde kritiek. Nee, oké. Dus het is Ze heeft immers gevraagd 28, 2 jaar, 2, 3 jaar. Heel slim, heel erg slim. Tijdens de campagne, tijdens de verkiezingen en na de verkiezingen heeft ze erop gewezen. Konden mijn landgenoten ook in 3 jaar voor ruim puin. Dan gaat het 3 jaar dat hij, dan moet je erover doken. Maar zoveel tijd heb je niet nodig. Ik ben de tweede dat zegt. Nee, ik ben daar een heel andere mening toe gedaan. Omdat als je kijkt naar de inkomsten, de huidige inkomsten van de staat, is er voldoende ruimte om allerlei hervormingen nu reeds door te voeren. En een daarvan is dus wat wij zeggen, is de ontwikkeling van local content. Ja, Toch? oké. Als wij niet in staat, Toverwoord van Santo ja, Bloemen. Surinaamse bedrijven, Surinaamse ondernemers, die groep van ondernemers, dan hebben we dat een mooi woord gegeven binnen die oil and gas wat eraan komt, local content. Maar die Surinaamse ondernemers en de Surinaamse, zeg maar, vooral ook exporteurs, die hebben vandaag de dag bijna 3 miljard US dollars gespaard bij de Surinaamse banken hier in Suriname. Zo? Dat zeggen de statistieken. Ja. Maar je ziet dat ook als door de staatsolie een lening wordt uitgeschreven. Ze hebben een naam ervoor. Ze willen 300 miljoen hebben. En wat we hebben gezien, Surinamers hebben bijna meer dan 550 miljoen US dollars voor staatsolie aangebracht. Dus Surinamers hebben geld. En wat wij zeggen is, Suriname heeft kennelijk te weinig instrumenten voor Surinamers, te weinig faciliteiten voor Surinamers die geld hebben, die geld willen investeren. Niet alleen overigens Surinamers hier in Suriname, maar ook Surinamers in Nederland. Waarbij Surinamers hun 1000 US of 2000, 10.000, 2 miljoen, 3 miljoen spaargeld naartoe kunnen brengen. En waar vervolgens in een fonds zetten, waaruit ze 7, 8%, 9%, 10% rente per jaar krijgen. Zo. En vervolgens dat fonds dat geld neemt en vervolgens herinvesteert in de Surinaamse economie. Mooi, dat is Palu, hè? Dat is eigenlijk nou, dat is werkbaar, dat is uitvoerbaar, het klinkt zelfs, ik begrijp het. Zelfs, ik begrijp waar we naartoe gaan. Maar ik heb niet voor niets, meneer Henk, de vraag bij het begin van ons interview gesteld, van toen u dus aangaf dat u het ziet gebeuren dat we vermenigvuldigen met een bepaald aantal over een 10 jaar. Ja. Nou, als dat wat u net hebt aangegeven, waarom werkt het niet? Werkt het niet omdat we zo weinig zijn? Of werkt het niet omdat er geen beleid, geen goed beleid wordt uitgestippeld om het te laten werken? Dit laatste. True. Dit laatste, ja, omdat het is dus Dan zijn we hardleers. Maar het is dus niet dat we geen opties hebben zelf om dit land op ontwikkeling te brengen. Die opties zijn er. Alleen we weigeren om daar naar te kijken. Omdat we heel slecht over hebben nagedacht, maar vooral ook vanuit een bepaald oud denken. Ra amoni, maar amano de mi partij, dus moet je ama occasie Dom, voor ik moro moni nang amoni. Ja, heel gek. Maar Ra is ook niet van mijn politieke partij, dus ik ga hem niet betrekken in mijn regeerbeleid. Ja, dat is een oude ding. En we zien dat helaas onder deze regering heel scherp naar voren komen. Ja? Dat er een kleine groep van Surinamers rondom de president die worden betrokken in het regeerbeleid.
We hebben laatst gezien een beweging waarbij op het ministerie van Onderwijs voor de zoveelste keer de totale top wordt vervangen. En dan zie je namen voorbij komen waarvan je weet van, die is naar poelbroeken weer broeken, want deze mensen hebben ook geen verstand van onderwijs. Maar dan mij poorde man, omdat ze niet behoren tot de coalitiepartijen. En zoals we het in het Engels heel mooi formuleren, you're not with us, then you're against us. Nee, Als je niet met ons bent, dan ben je tegen ons. Dus ik moet de nodige argwaan hebben, dus ik betrek je niet bij het beleid. Dus je hoeft niet eens politiek geleerd te zijn, Nee. maar als je niet bij hun bent, word je gewoon niet betrokken. Ja, Dat maar- is jammer. Dus, maar ik moet zeggen dat ik toch, recentelijk ben ik op een lunch geweest, op uitnodiging van Oil and Gas, meneer Nunes. Excuus, meneer, sorry kijkers, van Total Energy. Ja, Total Energy. De directeur heeft me uitgenodigd, meneer Nunes. En daar was de minister van Onderwijs en daar was de directeur van de HBO, meneer Holband. Ja. En ik heb meneer Holband mogen interviewen. Meneer Nunes die legt neer bij de regering van Suriname een sollicitatie groot 400 man. Ongeveer 400 man. Meneer Holband die verantwoordelijk is voor HBO op een bepaald gebied, die zegt ik ben ready om iedereen klaar te stomen om onshore en offshore in die oil and gas te gaan. De minister van Onderwijs, meneer Curry, die heeft wel andere dingen aan zijn hoofd. Vanwege het feit dat, hij heeft ook dat aan zijn hoofd, maar hij heeft ook andere dingen aan zijn hoofd. Vanwege het feit dat het onderwijs op zijn gat ligt, om het zo cru te zeggen. Meneer Henk, 600.000 inwoners, 2 jaar, is razendsnel, zegt de president. Dat hebben we nodig om alles in place te brengen zodat we kunnen genieten van oil en gas. 400 vacatures offshore. Meneer Henk, ik heb die vraag ook gesteld. Je ziet er niet zitten. Nee, zijn die schoenen niet te groot? Nou, ik denk dat 400 personen opleiden voor oil en gas in 2 jaar, dat is mogelijk. Alleen, Zo. je moet het wel doen Nee, met een maar ze bepaalde varen. visie, omdat Waar- kijk, die dat- bewegingen, het probleem is wat wij nu zien, is dat de bewegingen om hetgeen wat de president zegt, om dat te realiseren, er niet zijn. Die daden ontbreken. Hè. Wat we hebben gezien is dus, we zijn dus nu bijna 6 maanden verder. Ja, En nu kennelijk wordt de minister van Onderwijs wakker. En die begint nu pas allerlei hervormingen door te voeren in de structuur van het ministerie van Onderwijs. Op dusdanige manier waarvan ik zeg, maar dit gaat ons niet die hervorming brengen die we wensen. Maar vooral ook, die hervorming gaat dus een 6e hervorming zijn die ons onderwijs doormaakt. In de afgelopen 20 jaar hebben we inmiddels 5 hervormingen al achter de rug. Venetiaan. We hebben die Ilo-Milo, we hebben Venetiaan gehad. We hebben Ja, we hebben, nou ik moet zeggen iets langer, 30 jaar. Zo. Want we hebben gehad over het Nationaal Educatieplan, toch? Ja. Uit de Venetiaan. Ja. En daarna zijn nog een aantal ministers gekomen, gekomen. boot het van dit, dat. En, Ja. Nee, onder, toen is dus onder, ik ben even die naam kwijt, die heeft boeken gekocht toen in Nederland. In ieder geval, dus bij zes. een van de redenen waarom we dus hebben gezegd, want de president zegt, pas volgend jaar gaat dan het Nationaal Congres voor het onderwijscongres komen. In onze ogen ligt ons onderwijs dusdanig op zijn gat, dat je eigenlijk binnen een maand na aantreden je een soort, noem het maar, hoe noemen ze dat, noodtoestand zou moeten uitroepen binnen het onderwijs. En je iedereen aan tafel had moeten roepen in de vakantie van wat gaan we doen, waar gaan we op. En we hebben gezien dat toen de minister van Onderwijs kwam, er allerlei vergaderingen waren. Vergaderingen gingen niet door, waren slecht voorbereid, dan weer wel, dan weer niet. En als de minister kwam, was hij binnen een half uurtje weg. Zo van, en werden de mensen geïnstrueerd die daar waren, van zet dingen op papier en toen was hij weg. Heel slecht nagedacht over het onderwijs en heel slecht ook, want
neutraal. We hebben niet 20 mensen, 100 mensen nodig om een onderwijsplan neer te zetten. In ieder geval niet in grote lijnen. Ja, nou, Palu heeft die mensen in haar vijver, in haar bestand. Maar niet alleen Palu. We hebben in die Surinaamse samenleving hebben we voldoende deskundigheid Oké, geloof je. die begrijpen wat er in het onderwijs moet gebeuren om dat inderdaad ready te maken voor oil and gas. Alleen het gaat erom, je moet die mensen met de juiste politieke instructies bij elkaar roepen. Dat je zegt, ik wil vooral onderwijs hebben, want dat zijn die politieke keuzes die we moeten maken. We willen onderwijs hebben gericht op Surinamers die gedekoloniseerd denken. Die begrijpen wat het is om een soeverein land te werken en te leven. Die onafhankelijk denken, die meer ondernemend denken. Die begrijpen wat het Surinaams belang is en wat de Surinaamse cultuur is en ze daar trots op zijn. Dat het sterke Surinaamse burgers worden. En die dus dat zijn de politieke keuzes. En vooral dat mijn onderwijs gericht is en aansluit bij mijn toekomstige economische ontwikkelingen. En dan kan je dus een aantal economische ontwikkelingen voor jezelf neerzetten, zoals wij als Palu zeggen op de lange termijn. Zul je vooral de dienstensector tot ontwikkeling komen, die internationale luchtvaarthub, die diepzeehaven, maar ook in de oil and gas sector, maar ook in de, maar dat is dan een middellange termijn, hè? Oil and gas is middellang, maar ook die agrarische sector. Dat zijn allemaal 4, 5 gebieden waarvan je zegt, op deze gebieden moet ik Surinamers opleiden die vooral ondernemen denken. Want Suriname gaat vooruitkomen als we in staat zijn in dit land 30.000, 40.000 ondernemers te maken. Die niet gewoon klein geld verdienen, maar die, kan je rustig zeggen, miljoenen geld verdienen in het land. Ja. En die met geld begrijpen hoe ze met geld meer geld kunnen maken. Dat is het onderwijs dat we willen hebben. Dat is die politieke keuze die je zou moeten maken. En vervolgens mensen aan het werk zetten van ja, maar ik wil dit hebben. Ik wil dat hebben. Nu hebben we dus een of andere overeenkomst getekend met de koning en de delegatie vanuit Nederland. Ik begrijp dat het zelfs al een website is. Maar de Surinaamse regering zelf heeft niet nagedacht over die hervorming in het onderwijs. Bovendien, we herkennen het verleden. Ons onderwijs, zeker vanuit een gekoloniseerde samenleving komen, sluit beter aan bij het onderwijs in Brazilië. Paulo Freire, de pedagogie van de onderdrukte in het Nederlands, was een Braziliaanse wetenschapper die alternatieve wijzen van onderwijs heeft ontwikkeld en daarover nagedacht. Methodieken heeft ontwikkeld, en vooral mensen die ooit onderdrukt zijn geworden, gekoloniseerd zijn geworden, die afhankelijk denken, om ze uit dat denken te halen. En die methodieken zijn tot zelfs in Nederland overgenomen door een aantal instituten. Ja. Internationaal bekend geworden. En dan zie je dus dat we teruggaan naar een systeem wat jou juist heeft helpen onderdrukken. En waarbij je met de nodige argwaan naar moet kijken van en zeker als het gaat om de bestedingen van Nederlandse ontwikkelingsgelden, zeker als het gaat om de besteding van gelden die uit Nederland komen, bedoeld hiervoor. We hebben gezien hoe die zijn besteed geworden en dat die gelden eigenlijk te weinig ontwikkeling hebben teweeggebracht. Ik zie dat op dit moment het inderdaad gaat regenen. Hè? En de regendruppels die kletsen hard op het dak. Dat zal ons geluid beïnvloeden. Ik had tot slot nog één vraag. Maar ik denk dat ik die vraag ga moeten laten voor een andere keer. Omdat de regen ons parten gaat spelen. Het geluid gaat beïnvloeden. Henk, met een beetje spijt in mijn hart moet ik je bedanken omdat ik had nog 2 vragen die ik helaas misschien toch wel naderhand kan stellen. Weet je, soms is lekker maar 1 vinger lang en dan moet je er genoegen mee nemen. Ik ga je bedanken voor dit interview. Ja, laten we maar afgevallen gaan. Dank je, mooi zo. Dank je wel. We zijn in het midden in de droge tijd. Ja, en toch begin kleine regentijd. Oh, daarom. Midden december begint de kleine regentijd. Oké. Dus dit zijn de voortekenen aan de kleine regentijd en de aankomst. Oké.
Nou, kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal. Ik heb geen woord overdreven toen ik hem aankondigde. U heeft het gehoord. Goed beslagen te ijs. Nationalist, zegt hij zonder na te denken. Suriname heeft nog een lange weg te gaan, zegt hij. Maar hij zegt dat als je je goed voorbereidt, die weg met plezier genomen kan worden, afgelegd kan worden. Zegt Henk Ramnandanlal hier in zijn partijgebouw Palu aan de Kavuludi-straat, nummer... De oude generatie kent dat als verlengd molenpad. Oh, verlengd molenpad voor de oude generatie. Daar hebben we het gesprek gevoerd. Mooi partijgebouw trouwens. U moet het weten, moet een keertje daar op visite gaan. Voor de kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal zou ik zeggen, het zijn deze jong blijvende mannen met een hart op de juiste plek voor dit land, die ertoe kunnen bijdragen dat dit land ergens komt. Steun ze, luister naar ze, geloof in ze. Ze hebben het nodig. Ik ga u bedanken. Ja. En hopelijk tot snel. Ja. Aboom. Hij heeft het beloofd. De laatste vragen komen nog aan de orde. Dit was Raapengel speciaal voor u. En ik ga zo de regen in. En ik zou zeggen waar u zich ook bevindt. Oetambong, geef liefde zodat u liefde weer kunt ontvangen. Dag. Dag. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.culturo.com for the generation then.